Omdat mijn fiets daar stond. Mijn fiets stond op de brug van de Utrechtse straat en de, of de Prinsengracht. Omdat mijn fiets daar stond. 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 Beste mensen, het provisorisch karakter van het huwelijk van de kroonprinses op de 10e maart is aanleiding geweest tot het uitdelen van harde klappen naar links en soms zelfs naar rechts. Het is algemeen bekend dat ik altijd weer met mijn vader op de proppen kom, volgens velen vaak te onpas. Maar ook nu zal weer blijken te pas. Want mijn vader is vlak na de Eerste Wereldoorlog agent van politie geweest in Amsterdam. Na enkele maanden had hij er schoon genoeg van. Wanneer wij als kind vroegen waarom hij er niet bijgebleven was, sprak hij de historische woorden, omdat de verkeerden altijd de klappen krijgen. Protesteerde tegen een omstreden huwelijk in de schaduw van het Anne Frankhuis. Niet de studenten, provo's, fatsoenlijke burgers, kunstenaars en scholieren, waarvan het merendeel uit een bewust protest optrokken van de dokwerken op het Jonas Daniel Meijerplein naar de plaats des onheils. Wie had er wel een afstraffing behoren te krijgen? Burgemeester van Hal, omdat zijn beleid als hoofd van de politie al sinds de NATO-tap toe en de demonstraties om de moord op Lumumba velen tot hier zit. Maar ook omdat hij op andere wijze blijk heeft gegeven niet bekwaam te zijn voor zijn ambt. Buigzaam en bestaat uit een stierenpees bekleed met leer. De bullenpees wordt voornamelijk door de politie te paard en op de motor gebruikt. De sabel. Wanneer de sabel deskundig gehanteerd wordt, dat wil zeggen met de platte kant als slagwapen, zijn bloedbaden inderdaad uitgesloten. Voor ik deze tentoonstelling voor geopend verklaar, wil ik u ervoor waarschuwen dat u in gevaar verkeert. U staat met uw rug naar de Amsterdamse politie. Ik ben Bob Bermond, 22 jaar, student in de psychologie aan de Gemeentelijke Universiteit van Amsterdam. Zaterdag ging ik naar de opening van de tentoonstelling over het politieoptreden op 10 maart. De opening zou om 14:30 beginnen. Toen ik om 14:30 daar aankwam, was de opening al begonnen en mocht het publiek wat buiten stond nog niet naar binnen. Nadat de genodigde journalisten verdwenen leken, mocht ook het publiek naar binnen. Ik ging naar binnen. Voordat ik naar binnen ging, leek alles rustig. Er was geen politie. Toen ik weer naar buiten kwam, na een minuut of 15, was er nog steeds veel publiek voor het gebouw. Ik liep door het publiek heen en begaf me naar de Utrechtse brug, omdat daar mijn fiets stond. Ik wilde gewoon naar huis gaan. Op de hoek van de Prinsengracht en de Utrechtse brug stond een agent. Ik dacht dat deze agent er stond om de menigte op de Prinsengracht te houden, zodat de Utrechtse straat vrij bleef voor het verkeer. Ik liep gewoon rechtdoor, nam geen provocerende houding aan. Toen ik in de nabijheid van die agent kwam, begon hij zonder meer te slaan, met een gummiknuppel op mijn hoofd. Ik bleef stilstaan en vertelde hem nog dat ik geen rotzooi wilde schoppen, dat ik alleen maar mijn fiets wilde pakken. Hij gaf geen antwoord, maar sloeg gewoon door. Even later, terwijl ik nog steeds niets terugdeed, kwamen er 3 andere agenten. Ze gingen in een kring om me heen staan en begonnen alle 4 met een gummiknuppel op mijn hoofd te slaan. Pas toen dacht ik eraan mijn hoofd te dekken en hief mijn armen boven mijn hoofd. Even later drong er eigenlijk pas tot me door wat er gaande was. Daarvoor had ik het eigenlijk nog niet begrepen. Ik zag de agent die het eerste geslagen had, zag ik voor me staan. Op dat moment reageerde ik zoals iedereen denk ik zou reageren. En ik gaf hem een schop en holde terug naar de menigte die nog voor de tentoonstelling stond te wachten.
Heeft u, meneer Bermond, iets met provo's te maken zelf? Nee, beslist niet. Nee. Nou, wat is uw relatie tot het provo gebeuren en tot die tentoonstelling? Ik was gewoon benieuwd naar wat er gebeurd was. Heeft u eerder al moeilijkheden gehad met de politie in uw leven? Nee, dit is de eerste keer. Maar toen ik terugholde, werd ik nog nageschopt door een van de vier agenten. Toen ik daarna, ik kon nog niet terug, want de menigte versperde de weg naar de Amstel toe, stak ik een sigaret op. Ik ging tegen een auto staan, terwijl ik die sigaret rookte, met mijn rug naar de Utrechtse straat toe. Op dat moment werd ik door een politieagent op een motorfiets aangereden, gewoon met de bedoeling me tegen de vlakte te rijden. Daarna werd de Prinsengracht schoongeveegd. Pas toen kon ik naar de brug in de Utrechtse straat lopen en mijn fiets pakken om naar huis te gaan. Ik had ook niet verwacht dat de politie zo op zou treden. Dit is trouwens bijzonder ontactisch om bij een dergelijke tentoonstelling zoveel agenten samen te trekken. Dat is psychologisch gewoon onjuist om dat te doen bij een dergelijke tentoonstelling. Ja, het politieapparaat is natuurlijk noodzakelijk. Maar het is alleen de leidinggevende figuren van een organisatie als de politie moeten er steeds voor waken dat er dus sadistische elementen in deze organisatie geen kans krijgen. En dergelijke elementen komen juist op zo'n organisatie af, dat is onvermijdelijk. Maar door strenge interne wetten moet dat vermeden worden. En dat is in de afgelopen weken is dat zeker niet gebeurd. Integendeel, door de woorden van lof die gesproken zijn door de minister Smallenbroek en Sam Calde, worden deze elementen alleen maar aangemoedigd om op de ingeslagen weg door te gaan. Waarom ging je de richting van de Utrechtse straat uit? Omdat mijn fiets daar stond. Omdat mijn fiets daar stond. Omdat mijn fiets daar stond.